Welke zanger zou jij ooit nog eens een keer een duet mee willen doen, Annie? Sting, hè? Maar zou ik nog wel meer mee willen doen, hoor. Ik ga even weg nu. Ik ga nu even weg. Nee, dat is bekend, hoor. Dat weet iedereen. Dat is mijn, ja. Niks hoor, wat ze zegt. Dan ga ik met Sting. Nou ja, het is ook wel, ik sta ook op zo'n lijstje. Met Sting dus. Ik ben dus zanger. Ja, En ze kiest Sting op mij. Dat Nou ja, bedoel ik. Dat is natuurlijk wel een hoge lijst. de keuze is op mij gevallen. Ah! Ja. Ja, wat maakt Sting voor jou zo bijzonder? Ja, en ik ben gewoon verliefd op Sting, al mijn leven lang. Ja, lekker toch? Dus je zou alle ringen om je vingers zo in willen ruilen voor een duet met Sting? Nou ja, nog wel meer gewoon. Ja, eigenlijk wel. Tot zover de open sollicitatie richting Sting. Mocht je Annie nou willen vervangen, ik bedoel, dat heb je in het verleden al eens een keer gedaan. Maar met wie zou jij dan nog een duet willen doen? Nou, nu moet ik niemand meer hebben. Heb je zijn buik vol? Nee, zo bedoel ik het ook weer niet. Je kan het natuurlijk ook zo opvatten dat ik het nu zo naar mijn wens heb, eigenlijk. Dat het zo naar wens is, dat ik dat niet meer, een ander dat niet laat verknoeien, gewoon. Dat wil ik zo houden. Het album. Je weet nog niet precies wanneer het uit gaat komen. Ongeveer? Nee, dat kan ik niet zeggen. Dat is een andere vraag. Wordt het nog wel dit jaar dan? Ja, waarschijnlijk wel. Ja. En als we alles erover willen weten, dan kunnen we terecht op de website. Website, Facebook.